mensen die nog in doen. Maar stel, ik ben zo geboren. Ik had vroeger had ik ze echt zo'n tand. Serieus? Maar, ja, maar door die penicilline kunnen en dingen, dan zit het er, ja, de tand zit die gewoon afgeslepen. Ja, ik ken het verhaal. Ja, Dat kan. dat is niet tof. Zonder mijn toestemming, hè. Dat Maar als bepaalde kind medicatie ja, kan... als ze zo'n deugdjes trainen, zo, de hele tijd het geliek gemaakt. En toen waren de puntjes eraf, zeg maar. ja, dat is funest voor die tand, hè. Nou, eigenlijk heeft het eigenlijk netter gemaakt, eigenlijk. Maar eigenlijk had ik ook echt spitse tanden, ja. Wat ik net ook al zei, ik ben redelijk goed toes in Venlo, maar die stroot, die ken ik dus niet, die door op de deur zit. Vind ik ook alle. Met een steekje is dat. Ah, Dat is hem nou ook, dus is gaat dat. stroot als een Ja, steegje. helemaal ook is dat. Dat van Cameron, die hadden in Berlijn gekocht. Dat was een verjaardagscadeautje. Dat is een goeie, hè? Ja, Vind ik dat ook is toen van, ja, Goed, hè? je kent nog wat stroot. Ja. Dat vind ik wel goed, joh. Maar wanneer is bij die iets interessant om nog te maken? Want ik zie niet Ik zoveel... maak alles. Ik maak alles zelf. En Ik heb ook nog nooit geen kunstwerk... Ja, ik heb wel... Bijvoorbeeld op de Porbiclub 7 heb ik een kunstwerk gemaakt. Ik heb vroeger in coffeeshops heb ik kunstwerk aan het mooi. Maar dan gaan ze verhoezen of het behang is iets meug. En dan is het weg. Ik heb er wel foto's van. En nee, Club 7 viel met zo kapot gegaan. Maar die poort die zit er nog. En ik zou liefst die deur eruit halen. Oh, dat is bij de Maaspoort. Ja, Club 77, altijd een splinter. Oh, ja. Ja. Die poort hebben ze zo'n maar een plek, maar zo'n ster gemaakt, wat zo. En dat is gewoon zand, maar in principe ja. En dan staat hij zo'n oude klok. Ja. Ja, die valt wel op tussen het kleurgeweld. Kijk, ik heb boven zijn hoesdier, bovenop. Ja, ik weet dat die hoe goed stil kunnen zitten, maar dat is geen echte, hè? Ja, passen met jawel. Oh. Kijk maar goed. Nee. Dat is van Star Wars is de. Hey, en wie... Dik bent een echte Venloneer? Nee, Nee? gelukkig niet. Daar ben ik echt blij om. Ja? Ja. Want? Nee, mijn opa en oma wel. Die kwam uit de Sloot. Ik ben in Bleek geboren, in de Gerenstraat. Oké. En als ze er nog kiest, dan zijn er nou is Oostblok toch geboren. Vast van overkant. Wat heb ik nou weer gedaan? Hey, en vertel de zwarte nagels. Hè? Die zwarte nagels. Een nichtje van mij, dat deed nagellakken. En had het witte. En op een gegeven moment zei ik heb ook zwart. Ik zei, dan doe maar zwart terug weer. En toen, ja. Ik vind dat wel tof eigenlijk. Maar bij dik zien ze altijd gelakt? Nee. Niet? Nee, dat heb ik pas. Pas. Mijn nichtje heeft het voor mij gedaan. En waarom zit er een gele bij dan? Die kan ze doen. Oh, oké. Dan valt het me hier op. Ja. Alsof er een Als lamp... je naar VVV gewoon doet dat. VVV is de geel zwart-geel. Snap je hem? Nee, serieus? Best Ja. ik... Ja, zeker. Ik sta altijd veel aan, man. En als het niet goed gaat, dan denk ik zo. Nee, grapje. Nee, ik heb niks met voetbal. Oh, niks meer. Oké. Nee, Ja, maar je kunt ze alles wies maken, hè? Nee, voetballen, nee. Nou, toevallig geel-zwart, ja. Maar dat ik, kreeg. Hé, standen, kijk. Nee? En nu kan ik het af en toe zelf gewoon bijhouden, dat zo. Als het beschadigd wordt. Ik ben er hier verboden bij, maar dat zit er niet doen. Maar ja, ik zie in die isolatie dingen stond. Ja. Wat kies je door? Oh, de plafond. Ja, kijk eens aan. Dat was een systeemplafond en ik dacht, het is echt vies wat zo. Die vele mensen die hier woonden, ja, en ik rook natuurlijk ook, allemaal nicotine-aanslagen. Ze moet eigenlijk wit zien. En die platen, ik dacht, wat is wat? Maak je een kruts, op de die lampjes. Oh, verrek. En dan doe ik de rode mee, de rode platen waar ik aan denk en dan blauw. Ik dacht, wat is wat? Nee, dat gaan we niet doen, die rode platen. Ik dacht, gewoon om een kunstwerken maken. En? Van hele dingen, de Beatles, Prince. Gino Teuto, Magiri, die hadden ze Ibiza film gemaakt. Dat is een filmposter, een beetje zo, weet je zo. Dat zien, ja zeg maar, kaarten, darten. Ja, volgens mij heb ik een nieuwe sport uitgevonden. Wie? Dig. Een sport? Een nieuwe sport. Welke? Liggen darten. Darten terwijl ze op de bank liggen. En de goeie Ik schoen. ken er niks van. Nee? Ik weet niet eens een punt tellen. Maar die doos stond buiten bij de oude papier, wat zo. Ik dacht, dat is een toffe doos. Die kan je gebruiken. Zo. Nou, over toffe doezen gesproken, hè? Ja. Ik zie door een doos van Ace Frehley stond. Ja, tof hè. Is dat een held van dich? Hey,
Maar die had zwarte nagellak, zo één keer. Maar dat waren echt de spaces. Daar hebben ze geen vervangen. En dat is niet tof. Als ze Gene Simmons staan, dat zijn 2 Joden. En die zei ze, de kinderen maar 2 uur in de auto zitten. Ja, maar deze hoop altijd. En dat hebben ze, ja, dat is zijn eigen ding gaan doen. De drummer hebben ze ook vervangen. Maar Ace Frehley, kijk hé. Je hebt ze Paul Stanley. Ja, dan heb je Kiss. Dat is hierboven. En dan weet je Ace Frehley, heb ik zijn handtekening. Ja, en Gene Simmons dan? Dat is een Jood. Oh. Die heet de Moneybag, hè. Die man, die ging vroeger, hadden ze bij Maar, Nieuw-Zeeland. ja. En dan zeiden ze, Nieuw-Zeeland, zaken doen door, hè. Formule 1, waar we Nieuw-Zeeland willen bla. Want als ik kist op borduurs, en die gast die fabriek zelf, Ja. want die maken Juvo, die hebben gewoon een eigen fabriek, Ja. dan kun je wel Formule 1 opzetten. En juist die zaken gaan doen, die man. Die heet de Moneybag, heet die. En een geldzak, dat is een wodkafles. Dat is een vorm van een geldzak. Aha. Dat is zijn handelsmerk. Zal ik een petje hebben, de Moneybag. Met Ja, een maar, dollarteken. Die even, man nog, is multimiljonair. even nog terug te komen op Gene Simmons. Ja. Dus is van, dat is een Jood. Wat is daar dan mis mee met Joden? Joden die kunnen echt goed handelen. Hey, dat Oh. is echt, hey, Stanley Eisen ook. Dat is Achim Klein en Stanley Eisen. Wat zien goede handelaars? Ja, ja. Oh, oké, nee, ik dacht... Die Kiss dan. Hé, maar... Die hebben het beste logo ter wereld. Hey, Kiss is Absoluut. de grootste merchandise ter wereld. Kiss is mij gestopt. Kiss. Ik ben 8 jaar. Ik zo Kiss. Ik moest het voorstellen. Daar was het. Wat staat aan? Hé, maar is dat nou serieus een bouwpakket Ja, van... ja. Hey, maar de kids, ik heb alleen maar dit, maar de kids ze alle 4 pakken. Hè. De kids de achtergrond, dus, dat is de hoes van de AP. En dan moesten ze alle 4 natuurlijk. Collect them all. Dat is slim, hè? Niet alleen dit, dan moest je alle 4 hebben. Dan is ze compleet. Maar is dat geen waanzinnig collectors item of zo? Ja, tuurlijk. Heb je nooit erover gedacht om hem in elkaar te zetten? Dus dat in elkaar. Wat is dat in Dat elkaar? in de doos liggen, ja. Dus het is alleen dus. Oh, dat is alleen de doos. Ja, ja. Dus Ace leed Alleen ergens die doos, alleen die doos. ergens onder de Alleen rommel die of zo. doos aan gelijk zagen. Kijk de handtekening wat erop staat. Ja, ja. Ja, hé, kijk hé. Hé, wat dan? Jimi Hendrix. Ik heb een zoekzak. Ik ben begonnen met de Prodigy. Mijn zoon heb ik genomen naar Liam van de Prodigy. Nou, dat heb ik tegen Led Zeppelin gedaan. Ik denk, wat zo wat? Ik ga allemaal bands verzamelen. Als Dingen van de Prodigy, dat is dit met dat ontplofte blonde kapsel toch, dit of is niet. niet? Dit is opgehangen. Nee, dit is allemaal gepleegd. Hé, maar laat nog eens zien de nerm. Als dit allemaal eens rooien. Ja, Muse. Ja, dan Staat er. kunnen Als we... dit je allemaal Ja, eens maar- rooien, als dit je allemaal eens rooien, krijgt die van mij 4.000 euro. Hé, je lijkt Egypte over neer. Hoort je hier op de laai? Ja. Maar heb ik een gouden, ik heb nog een gouden van 1969 van CD met Juliana. Dat is mijn my geboortejaar, God. hè. Oh my Dat was god. een 69. Dat is ook mijn naam. Mijn naam is Maurice Johannes, heb ik MJ, Music Junkie, 69. Maar MJ is Michael Jackson. Hey, Michael Jackson logo en 69 is ook een band. Kijk, dat zien we al, hè? Linkin Park. Oh, dat is raar, dat is de zonnegod, hè. Hey, Paul Stanley, de Prins natuurlijk. Is dit? Marilyn Monroe. Hey, dit? Maakte die ook muziek? Oh nee, die had wel gezongen, hè? I wanna be fucked by you, of zo. Nee, dat was hier weer iets anders. Geloof je. Hey, wat is dit? Is dit een flipje van de... Van de Van de B2, ja. Nee, dat is mensen van tijd. Rolling Stones, Ja. Daft Punk. Jazeker. Kijk, maar dit is de beste, hè, David Bowie. Ja, Zeker. Maar dat hebben ze een beetje mechanisch gemaakt. Kijk, hé, hebben ze Bowie, maar ik dacht, shit, weet je wat? Doen we de B van brood, Herman. De O van Ozzy. De W van de Hoe. Oh, ik moet eens Whitesnake, ik moet er ook nog bij trouwens. Dat ben ik nog niet vergeten. Ozzy hebben we, Elvis. Als die 10 jaar geleden is, 20 jaar geleden, jongen, die is 11 jaar moet tatoeëren. Dan dacht ik, jongen, dit is gek. Hey, maar Toch gedaan. we kennen elkaar veel wat betreft veel van die bands de hand schudden. Wist dit dan? Wist dit dan? Krokodil. Ehm, Dus hè, nou, dat weet zo niet. Nou, ja, dat zou maar verloren. ik ken het symbool. Oh ja? Dan Ja. gaat de 4.000 euro. Hè? Ja, zeg dan. Ik heb hem in plaats van de 4.000 euro Crocodile van niet... Jan de Rookse staat. Dat weet ze echt niet. Ja, Gino zelf getekend, man. Kijk wat ik Kennen we niet... getekend Kennen we Yellow niet... Claw? Oh, nee, ik ben al af, hè. heb. ben Hey, al Angel, af. maar dit is het mooiste. Angel, kijk. Angel. Kies je band? Nee, ken ik niet. En dat is zo, hè. Wat zit er dan? Hey, op de vallen heb je hier staan. Dat is heel toevallig. Kijk. Eens kijken. Dat vind ik het ruigste logo wat ze ooit gemaakt hebben. Angel. En dat is zo. Wat zit er dan? Angel. Mooi, hè? Ja. Ja, dat vind ik echt. Wow. Maar Kijk. waar komen die jongens uit? Hoe de merken. Hoe Amerika? Hey, toevallig ook hetzelfde label als Casablanca Records. Maar toevallig. Ik heb in ieder geval... Maurice zonder K, ik heb in ieder geval veel geleerd. Ja. Hier binnen.
Dit was een schilderij. Mijn opa schilderde ook. Ja? Die maakte kanalismuziek. Die maakte van niets iets. Kijk, daar is kijk de kandeleden erboven. Dat zijn 3 deurknoppen van alle school. Die vond ik bij de orthopedie in een container. Bij auxiliaris werkte ik vroeger bij een orthopedie. En daar hadden we even niks te doen. Dan heb ik tegen ook erboven. Dat waren ook van een orthopedische hand. Dat is vroeger zo ook. Ja, Dus beskieken. ja. En dat plastic, dat groeide in de orthopedie. En die deurknoppen, die heb ik omgedraaid. Daar heb ik 3 schalen van gemaakt. Dus van niets iets. Ik maak van trash maak ik wat. Snap je? Dat is mijn Mag ik dich dan een levenskunstenaar nemen? ja, dat is sowieso, ja. Ja? Maar een trash kunstenaar. Trash. Ja. Dich maakt van niks, maakt zich iets. Ja. Ik maak van een hoop slant, maak ik het wel lekkers. Nee, als je het goed kruist, hè. Goeie kruis. Dat post je namens gisteren gegeten.